De mooie schietent die hierachter staat, die was van Pieter de Wit. En het was altijd zijn jongensdroom geweest om een schietent te hebben. Ik ben hier, als ik iets doe, dan jouw ik mijn hele lichaam. Van top tot teen. En dat is wel eens net helemaal waardeerd in mijn leven. Misbruik van maken. Ik zit maar gewoon misbruik van maken. En toen dacht ik van, ik moet hier maar stappen. Ik heb mezelf te pakken. En ik hier mezelf ook te pakken. Ik heb vrienden hier een hele dip hoor. Een hele zware klap mee maken. En dan ben ik eruit gekomen. Gelukkig. En toen dacht ik, nou ging ik de mooie dingen doen. Dit. Hij was daar super blij mee. Het was echt een stukje van zijn leven waar hij echt van kon genieten. Maar helaas is zijn mentale gezondheid, heeft hij het helaas niet gered in deze wereld. En ja, en toen stond de schietent daar zonder Pieter. En nu zijn we 5 jaar verder. En was ik er aan toe om de schietent eigenlijk weer in al zijn ere en glorie te herstellen. Toen kwam IJzer op mijn pad. Ja, Pieter kent IJzer ook gewoon heel goed. Ik weet zeker dat Pieter het ook fantastisch had gevonden. En, maar je moet hem echt in alle ere herstellen. En dan wens ik je echt al het geluk ermee van de hele wereld. En ik weet zeker dat Pieter... Dat is even een gil van Pieter. Ja. Yes, we horen je dat hij super trots zou zijn geweest.